Ja, dat is ik wel mooi uit de kening komen zo. Dat is wel weer. Alleen nog wij halen heel veel ondervinding op die bij de opening van de Heek. Laten we maar eerlijk wezen. De Bobo-feestjes, daar is elke keer ik wel klaar mee. Dat er weer een bestuurder staat met een grote skirre en een glasje champagne. Het is gewoon net leuk uiteindelijk. Nou, dan was dus iets organiseren waar de meesten wat toen het, de meesten van de dwarpen en de inwoners van Friesland. Ja, en dan denk ik nog om het oorenstukje van mijn portefeuille cultuur. En dan ben je al heel gauw bij dit idee. En het mooie is dat zowel de sport, het hutdraven of het hutfietsen, de toneel, bijvoorbeeld het Ieperlofspul daar bij Burgum. Maar al die orenactiviteiten die komen bij de meesten zelfs wel. En we van een pad terug hun zelfs organiseren. We hebben de as in tweeën gekapt, met alle respect. En we hebben 5 locaties aan de noordkant en 5 locaties aan de zuidkant. En langs iedere reis gaan mensen in 3 bussen, dat zijn 150 mensen, langs 5 locaties. Dus eigenlijk kan je je inschrijven op busreis 1 en busreis 2. En soms in het weekend kan je het combineren, dus dan ga je 's middags 1 doen en 's avonds 2. Het komt goed terecht in het Noordoosten om daar een handelsfestiviteit te houden. Hè? Ja, wat ik daar niet zeg zijn heb van als toezicht hoeveel mensen nog daar eigenlijk mee verwant binnen en die op hun manier onthandelen binnen. Ja, nee, dit is een gouden kans om dit naar buiten te brengen. En daar komt dadelijk een website in de lucht en dan kunnen ze dus aanmelden van wat hebben ze in hun beleving aan ruimte nodig. 4 meter, 10 meter, 15 meter. En dan krijgen ze een bevestiging van. Dan wordt jongen wat wil je binnen krijgen en dan passen we dat in van hoe komt het al je binnen wat er staan. Want je hebt maar net 10 in de zaal jonker want er staan, dan proberen we de opbouw te krijgen. Dan krijgen ze dus van tevoren krijgen ze een nummer wat ze wijzen moeten. Want ze kunnen vaak maar van één kant bij Van Waardenkist erop komen, bij Kattenbra en bij Samar. Dus die routing wil ik zo maken dat ze met de neus die kant uitgaan en die route volgen maar om er weer uit te komen. Maar historisch houdt het dan wel die en doorheen vanzelf. Er zijn altijd mensen nodig. De dorpen die wij erin hebben zitten, die kunnen inspelen. Maar we zoeken bijvoorbeeld nog spelers. We hebben gidsen nodig in de bus. Dus als mensen zich, en dat is wel belangrijk, dat ze uit de regio komen, zich op willen spelen, willen geven als acteur, dan kan dat nog bij ons. En dan moeten ze eventjes aanmelden bij Kunstwerk. En dan moeten ze even naar mij vragen, dan komt dat goed. Koninginnedag in een hele lange sliert. Nou, laat me zeggen, eigenlijk een beetje voor een topper, want 9 kilometer hij voor het net klaar. Hè? Ja. Maar we gaan nu daar gewoon. Ja. Wanneer gaat het plaatsvinden? 20 september. De maand 10 uur is de bedoeling dat de startschot is tot de 4 uur. Het wichtigste bij de centrale as weer dat we op tijd het werk krijgen en binnen budget. En dat zal nou ik barren. Het ziet er heel goed uit. En ik ben er tegen op dat de provinciale organisatie dat van me kon krijgen heeft.